Men wil in Afrika en in het Midden-Oosten EU-centra opzetten om asielprocedures af te werken. Het klinkt lekker makkelijk, maar het betekent, en dat is heel belangrijk om je te realiseren, dat wij niet meer via onze eigen IND, die wij zelf kunnen aansturen, kunnen bepalen wie echte vluchtelingen zijn en wie niet. In het wedstrijdje vliegen afvangen van vandaag heb ik me bewust wat afzijdig gehouden. En het is opmerkelijk dat getuige reactie van de Kamer nu dit zo gemist is, want hoe hebben mensen zich werkelijk zo kunnen vermaken in het uitspreken van de van tevoren uitgedachte spitsvondigheden, de gespeelde verontwaardiging, de bij voorbaat zinloos argumentaties, de grapjes over eikeltjes pyjama's. In tegenstelling tot wat velen hier denken, zijn heel veel mensen in Nederland daar echt niet mee bezig. En ook ik ben er niet mee bezig. Ik zit hier niet om mee te spelen in de sprookjeswereld waarin velen in deze Kamer leven. Ik verwoord iets dat heel veel van jullie, die nu zo braaf zitten te kijken, mij in de wandelgangen ook hebben toegestopt. Heel veel mensen hier, ook leden van het kabinet die hier nu zitten, hebben mij in een één-op-één situatie gezegd dat ze heel veel van wat hier aan debatten gebeurt flauwekul vinden. Vanavond hebben we het over de 1,5 miljard belastingvrijstelling die Rutte jaarlijks wil toezeggen om de aandeelhouders van multinationals te steunen. Geld dat zo ongelooflijk veel beter zou kunnen worden besteed. Bijvoorbeeld aan lastenverlichting voor het MKB. Bijvoorbeeld aan verbetering van het onderwijs en de veiligheid. Bijvoorbeeld aan afschaffing van de schenk- en erfbelasting. Iets dat ongeveer hetzelfde kost, 1,5 miljard per jaar, maar ten eerste veel rechtvaardiger zou zijn, want over dat geld, dat spaargeld dat mensen willen overdragen aan hun dierbaren, is al belasting betaald. En ten tweede, iets dat direct enorm positief effect zou hebben op de economie. Er lijkt een eendrachtige samenwerking te zijn ontstaan tussen de VVD en de NPO. Een soort duivelspact. De VVD houdt kiezers arm, de NPO houdt ze dom. Veel Nederlandse kiezers zijn er nog altijd jarenlang ingetrapt. Ook steeds weer tegen hun eigen belangen in. Wij willen de 15% dividendbelasting behouden, het tarief in box 2 ook terugbrengen naar 15% en de MKB-winstvrijstelling eveneens terugbrengen naar 15%. 3 keer 15%. Alle ondernemers betalen hetzelfde tarief en de vriendjes van Rutte bij Unilever en Shell krijgen geen special treatment. De situatie is zo ernstig dat zo'n 90% van de mariniers er inmiddels toe zou zijn overgegaan om zelf op eigen kosten materiaal aan te schaffen dat wel deugt. Ook willen wij minister Wiebes nu een concrete datum laten noemen waarop alle vastgestelde schade is bijgeschreven op de bankrekeningen van de Groningers. Voorzitter, het is volstrekt helder. Liegen kan niet. En dat is een zonde. Hij heeft gejokt. En dat mag niet. Je mag niet liegen.